Goedemorgen, mijn prachtige Wanda. Nee, Nora. Het is nog niet tijd. Ja, ja. Wel, wat gaan ons vandaag doen? Kom nou, ik wil niet alleen met mijn gedachten zitten, nie. Kom ons mijmen. Wel, wat anders is daar om te doen? Ik is een oude vrouw. Dit is wat mens doen. Mens kijkt terug. Diezelfde als elke dag. Oh. Ik is lus voor ietsie opwindend. Wat is dit? Dit lijkt soos 'n Laat mij denken aan mijn eerste keer. Oh. Zij oor. Zij handen. Die warmte. Die eerste keer van alles in jouw leven. Maak